Hertenkampen moeten verdwijnen. Plurijn verkeert in zwaar weer. En Engelstalige boeken steeds populairder. Het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit heeft recent een nieuwe lijst gepubliceerd met dieren die vanaf 1 januari 2024 gehouden mogen worden als huis- en hobbydieren. Dam- en edelherten staan daar niet meer op. Wetenschappers geven bij het ministerie aan dat herten eigenlijk niet gehouden kunnen worden op afgehekte kleine lappen grond. Ook zou het best complex zijn om deze gezond te houden en worden er veiligheidsrisico's gezien. Wie al een dier heeft dat niet op de lijst staat, mag deze houden tot het overlijdt. Leon van Summeren, beheerder van het hertenkamp in Batenburg, is boos en hevig verontwaardigd. Dit betekent natuurlijk ook het nodige voor de hertenkamp in Batenburg. Wat zou dat op het uiteinde betekenen? Dat er toch wel een hele hoop commotie door ontstaat. Want ja, wie bepaalt nou één iemand waar wel of niet mag? Een reden om geen hertenparken meer te hebben is dat de gezondheid van de dieren complex zou zijn. De herten worden op het kamp geboren en er wordt van jongs af aan geleerd om uit de handen te eten. Daarbij krijgen ze naast het gras ook brokjes met de juiste vitamines erin. Het is helemaal niet complex om ze gezond te houden, volgens de beheerders. Gewoon op de natuurlijke manier. We doen ze het enige wat er aan medicijnen bij komt kijken is dat ze opgewarmd worden. In deze tijd krijgen ze hooi erbij en bij sneeuw of ijskoude temperaturen kunnen ze de stal in- en uitlopen. Als in het wild dadelijk een keer 20 graden gaat vriezen en er liggen een halve meter sneeuw, dan kunnen die beestjes het wild niet eten. Al hebben ze 100 hectare om overheen te lopen. Gevaar voor de mensen is er in principe niet. Alleen in de bronsttijd is er kans op dat de hertenbok bokkig is en wat onvoorspelbaar. Dan laten de beheerders van het park uit voorzorg niemand anders dan alleen zijnzelf in de wei. Als inderdaad zo'n hertenbok gevaar zou zijn, zeg maar voor de mens in die tijd, die herten lopen ook in het bos. En als de mensen dan in het bos aan het lopen zijn, en ze komen dan toevallig in die periode in het bos. In principe hebben ze op de hertenkamp een bok en 4 dames herten lopen. En er is voldoende ruimte voor ze om lekker te hollen en achter elkaar aan te zitten. De 4 bokjes die er nu bij lopen worden binnenkort uitgewisseld naar andere hertenkampen. De hertjes in Batenburg groeien op met heel veel liefde. Ik denk niet dat je zonder zou laten gaan. Niet 1, 2, 3 en niet omdat één man dat maar even zegt. Ik denk dat er nog wel heel veel opstand komt en dat Nederland eens een keer moet zeggen van ik denk dat het kabinet pas weg moet. Zo meteen in het RN7 Regio Nieuws. Een community op TikTok zorgt ervoor dat er in Nederland meer Engelstalige boeken worden gelezen. Maar beïnvloedt dit ook de verkoop? Zo meteen meer. Plurijn verkeert in grote financiële nood. De aanbieder van jeugd- en gehandicaptenzorg, onder meer actief in Groesbeek en Nijmegen, die landelijk ongeveer 6000 mensen helpt, gaat gebouwen verkopen en reorganiseren. Verder heeft het de gemeente om meer geld gevraagd. Toezichthouder Jeugdautoriteit noemt de financiële positie van de instelling zorgelijk. Bij Plurijn werken bijna 7.500 professionals en 1000 vrijwilligers, die onder meer jongeren met gedragsproblemen of een verstandelijke beperking helpen. De gemeente in Gelderland verwachtte dit jaar in totaal 1,2 miljard euro op te halen met lokale belastingen. Dat is 45 miljoen euro meer dan vorig jaar. Dat berekende het CBS. Volgens een hoogleraar aan de Radboud Universiteit betalen Gelderlanders gemiddeld zo'n 50 euro meer aan gemeentelijke belastingen. Voorbeelden hiervan zijn de hondenbelasting of de belasting die je betaalt op het ophalen van het huishoudelijk afval. De grootste stijger ten opzichte van vorig jaar is de gemeente Druten met bijna 16%. Inwoners hebben daar jaren een voordeel gehad volgens de Vries. Druten gaat nu wat meer naar het gemiddelde toe. Boeken in Nederland. Ze worden tegenwoordig een stuk meer in het Engels gelezen. Een van de redenen dat dit zo is, komt door BookTok. Dat is een community op TikTok-app die onder de hashtag BookTok boeken aan elkaar aanraden. Deze boeken zijn vaak ook in het Engels. Maar worden er nu ook in onze regio meer Engelstalige boeken verkocht? Ja, eigenlijk al sinds een tijdje. Sinds 2 jaar ongeveer merken we echt dat de verkoop enorm is gestegen. Voornamelijk onder jongeren. Er worden dus meer Engelstalige boeken verkocht. Maar wat voor invloed heeft dat op de Nederlandstalige boeken?
Ja, we merken wel dat, dat het wat daalt, Nederlandse fictie. Omdat mensen dan vaak toch liever het in de oorspronkelijke taal lezen dan in de Nederlandse vertaling. Het komt ook wel echt door BookTok. We merken dat sinds, ik denk, 2 zomers geleden. Toen zagen we in 1 keer bepaalde titels die heel veel werden besteld. En dat kwam echt wel door BookTok. Dus nu hebben we ook een speciale tafel ingericht met alle BookTok-boeken. En je merkt dat daar ook heel veel jonge mensen op afkomen. Het is ook zeker de verwachting dat er in de toekomst alleen maar meer Engelse boeken gelezen zullen worden. Ja, ik denk het wel. Ja. Wij zien nu ook al sinds de afgelopen 2 jaar is onze afdeling flink uitgebreid. En eigenlijk zouden we nog wel meer ruimte kunnen gebruiken voor Engelse boeken. Want je ziet dat er gewoon heel veel aanbod is en er is ook heel veel vraag naar. Want je ziet dat vaak als mensen eenmaal in het Engels beginnen te lezen, dan blijven ze dat ook doen. En het is ook leuk om te zien dat lezen onder de jongeren nu door BookTok ook weer heel populair is geworden. Dus ze beginnen vaak met boeken van BookTok. Maar daarna gaan ze ook gewoon hun eigen smaak ontwikkelen en ook gewoon andere boeken kopen. Zelf uitvinden wat ze leuk vinden. Dus ik denk dat die trend wel door blijft gaan. Wat is er nou eigenlijk allemaal populair onder deze Engelse boeken? De schrijfster Colleen Hoover is heel populair. Zij is echt heel bekend geworden door BookTok en ze schrijft veel romantische boeken. Dus daarvoor kopen we echt stapels van. En fantasy is ook heel populair. Andere young adult boeken, dat is echt voor de jeugd. Maar ook gewoon fictie. Klassiekers doen het ook nog steeds goed. Vooral in mooie gebonden uitgaven, speciale uitgaven. Dus eigenlijk ja, heel veel genres die lopen nu eigenlijk heel goed. Uit een poll onder de volgers van RN7 blijkt dat van alle mensen die wel eens een boek lezen, 49% wel eens een Engelstalig boek lezen. 35% doet dit alleen bij uitzondering en 16% leest alleen maar Engelstalige boeken. En dan sport, want NEC speelt zaterdag alweer de 3e wedstrijd op een rij in deze week. Sparta is morgen de tegenstander in de Goffert. Uitverloor NEC met 2-0, dus tijd voor revanche. Trainer Rogier Meijer beschikt in ieder geval over verdediger Ivan Marquez. Maar waar liggen de kansen zaterdag en wat is het plan? Is het anders als bij de uitwedstrijd? We vragen het aan trainer Rogier Meijer. Ik denk dat het plan niet heel anders is. Alleen de uitvoering zou een stuk beter moeten. Plus je hebt natuurlijk te maken dat je andere spelers op het veld hebt staan nu. En die brengen allemaal hun eigen kwaliteit mee en soms ook hun eigen valkuilen. Maar uiteindelijk is er morgen een plan en dan zullen we vol aan de bak moeten om voor Sparta te winnen, want die hebben de laatste tijd gewoon weinig verloren. Goed, Marquez is er dus achterin bij. Metsen nog niet? Nee, we missen Magnus nog en Jordi nog. Jordi traint wel mee. Alleen de trainingen deze week waren kort en niet zo intensief, dus hij gaat vanaf volgende week volledig aansluiten. Dan Dylan nog niet weg, dus morgen gewoon weer. Die is er morgen bij. Ja. Dus, klopt precies wat je zegt. Ja, geen verrassing dus eigenlijk in het elftal morgen. Dat zei je volgens mij niet, maar... Dat is de vraag dan. Oh, dat is de vraag, oké. Daar hou ik nog voor mezelf, maar in principe is iedereen erbij die de afgelopen week er ook bij was. Dus we hebben wel wat te kiezen. Opnieuw hadden we vandaag te maken met een sombere grijze dag zonder ook maar een beetje zonneschijn. Koud was het niet echt, ja, met 1 graad of 5. Het was wel wat kouder dan het gisteren was. Dat gaat vannacht wel veranderen. Lokaal kunnen er wat opklaringen ontstaan en de temperatuur zakt terug naar -3. Morgen belooft best een aardige dag te worden. Het begint nog wat grijs, maar later op de dag krijgen we op steeds meer plekken de zon te zien. Er staat nauwelijks wind en de temperatuur loopt op naar 1 graad of 4. Een prima winterdag dus. Vanaf zondag slaat het weer om. Het is weer volop bewolkt en uit die bewolking kan plaatselijk ook wat regen vallen. De wind trekt ook weer wat verder aan. Temperatuur stijgt verder naar 6 graden op zondag en 8 graden op maandag. Ook in de nieuwe week blijft het erg buiig en bewolkt. Tot zover het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Nu op RN7 kun je weer kijken naar een nieuwe NEC-update. En daarna zie je nog een reportage over het Vrijheidsmuseum in Groesbeek. Ter gelegenheid van de Holocaust Remembrance Day. Morgen zijn we er weer met het weekoverzicht. Graag tot dan!